Simons, ex-Belgisch kampioen. En wat ga je dit jaar presteren hier vandaag op deze wedstrijd? Het is hier vandaag provinciaal kampioenschap voor amateurs. Uiteraard ambieer ik ook die in titel. Dus ik hoop de titel te nemen. Er zijn wel wat titelkandidaten, ook in de eigen ploeg. Dus het zal ook wat tactisch worden en zien wat we er kunnen uithalen. Tot welke club behoor jij? Team Sictivity. Ik heb altijd voor Melbotech gereden van Patrick Tuurlings. Maar sinds een paar jaar rijd ik bij de amateurs en dat is een club uit het Leuvense. Wat heb je dit jaar al gepresteerd? Ik heb al een vierde plaats gereden in MU en al een top 10 plaats bij de Elite eerder vorige week. Ja. Je bent uit Willebringen. Zijn er veel renners uit de streek van het Tienste die vandaag deelnemen? Die vandaag deelnemen, ik denk dat dat meevalt. Het is wel zo dat in Boutersum, Willebringen is deelgemeente van Boutersum, dat er ook wel heel wat goede renners zijn. Binkom en zo, jongens die bij Lotto rijden, Stan van Trik, bij SEG. Dus dat is wel een streek waar wat goede renners huisvesten. Ja. Het parcours, wat het parcours betreft, waar liggen de struikelblokken? Het is eigenlijk vlak. Het zijn wel wat bochten, het zijn allemaal scherpe bochten die dat er zijn, maar veel bochten zijn er niet. Ik denk met de regen zal het vooral zaak zijn om één geen pech te hebben, recht te blijven. Niet te ver van achter te rijden, want met die scherpe bochten gaat het lang gelekt lint zijn. Ik denk vooraan koersen en zien wat de wedstrijd geeft. Ja. Als ik het goed begrijp, ben jij natuurlijk een van de kanshebbers om de overwinning mee naar huis te nemen. Wat betreft de ploeg, is de ploeg in staat jou te helpen? Ik denk dat wel als dat nodig is. Natuurlijk, er zijn niet zo heel veel Vlaams-Brabants amateurs. Ik denk een 14, 15 tal. En we zijn met 9 van de ploeg. Dus de bedoeling is vooral dat een titel binnen de ploeg zal komen. Of dat voor mij is, dat hoop ik. Maar als dat een ploegmaat is en ik heb mijn uiterste best kunnen doen, dan is dat ook goed. Ja. Van waar moet de zwaarste concurrentie komen? Ik denk binnen de eigen ploeg, Stijn van Rooij is ook in goede doen. Was vroeger heel goede elite zonder contract, heeft ook bij Lotto gereden. Is nu naar de amateurs afgezakt, tussen haakjes. Ik denk dat dat de voornaamste titelhebber is naast mezelf. Ja. Waar zou jij nog willen belanden? Jouw toekomst, hoe ziet dit eruit? Wat hoop je? Ik ben 34 jaar, mijn toekomst. Ik denk dat die ergens anders ligt dan in het wielrennen. Ik krijg competitie, dus ik wil mijn best doen. 8 augustus is het Belgisch kampioenschap in Bekkenvoort. Dus ik zou zeggen, korte termijn hoop ik dat daar nog de eerste plaats uit de bus komt. Ja. Hoop je terug te zien. Dank u wel. Dag.